Dit is een mangrovenvaraan. Het is een reptiel en die komt voor in Azië en bij Australië. Ze kregen bij ons, ik maar 1 keer of 2 keer in een week kregen ze eten. En in de natuur kan het natuurlijk voorkomen dat ze net eens een keer net wat fijner kennen. Dus dat bood ze ook naar in de dierentuin. Waarom krijgt het jong is dat ik natuurlijk een piekje erin laai. En wat ze toen direct deden is de tong uitstekken. En ja, waarom zoals nou een tong uitstekken als je een piekje lezen? Nou, dat doet ze omdat ze dan roekt. Want op die manier roekt het best dus. Dus de tong uitstekken. En wanneer ze de tong naar binnen doet, is je strikt moet gehemeld te hinnen. Komt hij langs een bepaald orgaan. En die zorgen ervoor dat ze roekt. Alleen dan hier je geen honger, dus je moet net haar. Nou, omdat ze natuurlijk wat minder eten, dan poepen ze ik wat minder. En dat zo bij ons ik bij zo. Wie nog net zo vol eten, dan poepen we natuurlijk ik net. Maar dat is bij hun dus kringelijk zo. Dus ze kregen maar 2 keer in de week kregen ze het eten. Dus ja, ze zullen misschien, nou vaak ze poepen, om een dij. Nou, die poep van hun die ziet er net zo heel fris uit. Er zit natuurlijk, de urine zit er ik bij in verwerken, waardoor het vrij dun eruit ziet. En hoe dat kent dat het zo dun is. Nou, ja, ze eten natuurlijk ook gewoon vlees. Maar ze hebben zo volle stoer in hun lichaam, wat het dus eigenlijk alleen nog maar als vloeistof er uiteindelijk weer uitkomt. Dus het kan wel eens zijn dat er een keer een vers draad uitkomt, dat kan. Maar vaak is het dunne mest. En voor hun is het natuurlijk wel ideaal, want dat ze dan een keer ruzie gaan met een oormandje, dan kunnen ze zich verweren. Dan poepen ze vaak van hun oor. Dus dan is het wel fijn als het wat tinnen mest heeft.